Goedenavond. Een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Het is zondag 29 juni. Dit is het strand van Consteratie. Hier komen mensen muziek luisteren of eten en drinken en een beetje ontspannen. Of misschien wel kennis maken met de provincie Zeeland. Maar de meeste mensen die naar Consteratie komen, komen toch gewoon voor de muziek. Mijn hoogtepunt moet eigenlijk nog komen, want dat vind ik Bluff. Maar Suzanne Vrekens was natuurlijk ook fantastisch. Wat was het mooiste, leukste, bijzonderste? Oh, Suzanne Vrekens, 100%. Echt gewoon echt traantjes gepikt. Het was zo emotioneel. Als je er niet bij was, dan kan je dat gevoel gewoon niet beschrijven. Dus mooi dat jullie er zijn. Laten we het komende uur een geweldig uur van maken. Laten we het leven gaan vieren. Ja. Wat is de charme van Consteratie voor u? De gezelligheid, het drankje doen met z'n allen, ja, de sfeer, ja, dat maakt het wel. De zon zakt langzaam in de zee. De mensen lopen nog een beetje heen en weer voor een hapje en een drankje. Verzamelen zich langzaam voor het hoofdpodium voor het jaarlijkse afsluitende concert van Bluff. Hallo mevrouw, kunnen u ons horen? Geen reactie. Oké. Studenten van de HZ in Vlissingen oefenen met een simulatiepop. En ook al is het een pop in een klaslokaal, het is bijna net als het behandelen van een echte patiënt in een ziekenhuis. We kunnen pulsaties van de pols voelen. De pop kan ook geluiden maken, dus bijvoorbeeld benauwdheidsklachten kunnen we echt wel goed horen. Hoesten, braken, dus dat komt echt wel in de werkelijkheid van, in de buurt van een echt persoon. Dat is ook het leuke ervan. Het geeft een heel mooi realistisch beeld hoe het in het echt ook gaat. Je kan dezelfde controles uitvoeren, het kan dezelfde geluiden nabootsen. En dat zorgt ervoor dat je goed voorbereid bent op de praktijk. En dat is juist de bedoeling van de nieuwe simulatiepop. Omdat het zo realistisch is, helpt het de studenten wennen aan het echte werk. Nou, ik denk dat het grootste verschil is wat wij merken is het zelfvertrouwen van de student. Dus op het moment dat ze op stage moeten, is het niet meer de eerste keer dat ze met een echte cliënt in aanraking komen. En zijn ze denk ik ook minder bang, gespannen bij een echte cliënt van wat zou er mis kunnen gaan. Zeker als er dingen snel fout gaan, dan merk je ook dat je er echt om gaat geven om je patiënt eigenlijk te redden. En dat doe je bij de pop ook. En dus het voelt, omdat het dus zo realistisch aanvoelt, voelt dat nu ook zo. Mevrouw Bleek, voelt u zich al wat beter? Ja. Gelukkig. Walter Haars is benoemd tot lid in de Orde van Oranje Nassau, omdat hij zich al 70 jaar inzet voor muziekvereniging Sint Cecilia in Filipijnen. Walter is heel lang penningmeester geweest. Hij is spelend lid natuurlijk. Organiseren van fietstochten, wandeltochten, uitjes met de bus. Daarnaast is hij ontzettend muzikaal. En hij is op de repetities een van de drijvende krachten. Zelf is Haars dankbaar maar bescheiden na zijn onderscheiding. Nou, het is een complete verrassing, had ik natuurlijk helemaal niet verwacht. Ja, ik sta nog te trillen op mijn been. Ik ben blij dat ik mag zitten nog. Een leven zonder muziek is voor hem ondenkbaar. Nee, want ik heb dus een eigen bedrijf ook gehad. En iedere maandag was ik op de repetitie zonder meer. Het kon druk zijn of niet druk, maar goed, ik was er altijd. Lucien Roeland is 94 jaar, maar de Axelaar werkt nog bijna elk weekend voor de PZC als paardensportverslaggever. Van stoppen wil hij niets weten. Ik vind het leuk, hè? Je praat met iedereen. Hè? Ik ken ondertussen enorm veel mensen. Hè? En dat vind ik gezellig. Dat hij in de paardensport terechtkwam was niet vanzelfsprekend. Hij werd dik 30 jaar geleden gevraagd door Joop van den Berg, de toenmalige chef sport. Die zei, Lucien, jij moet de paarden gaan doen. Ik zeg, Joop, daar heb ik geen verstand van. Daarom vraag ik het je ook. Want al die wijsneuzen,
En dat bedoel ik natuurlijk, de meeste worden, die aan voor me waren, die hadden allemaal wat betrokken bij de, ofwel de Amazone, ofwel een eigen paard is er. En die maakten ook verslag. En die waren te betrokken, vond Joop van den Berg? Dat vond Joop van den Berg. De overstap van de voetbalverslaggeving naar de paardensport vond hij niet moeilijk. Je moet niet binnenkomen van, ik weet het. Gewoon luisteren. Luisteren is heel belangrijk in de paardensport. Lucien Roeland wil nog 6 jaar door, dan is hij 100. En ik hoop dat het me gegeven is. En ik doe er mijn best voor. Voor mij is bijna iedere concours een feest. Het was vandaag een zomerse zondag in Zeeland. En flink veel zonneschijn. En daarbij kon het ook warm worden met temperaturen van 24 tot 28 graden. Vannacht brede opklaringen, waarbij het kwik uiteindelijk zakt naar 17 tot 18 graden. Met een wind die zwak is en naar het noordoosten draait. En morgen komt de wind uit het oosten, is nog altijd zwak tot soms matig. En we krijgen veel zon. En daardoor kan de temperatuur stijgen tot boven de tropische waarde van 30 graden. En ik verwacht morgen maximumtemperaturen van 29 tot 31 graden. Dinsdag kan het nog een stuk warmer worden. En dan krijgen we temperaturen van 33 tot 35 graden. En volop zonneschijn. Woensdag en donderdag krijgen we geleidelijk wat meer bewolking en hebben we te maken met enkele regen- en onweersbuien. Het wordt dan ook geleidelijk wat minder warm. We zien op woensdag nog wel een maximumtemperatuur van ongeveer 30 graden, maar op donderdag wordt het 23 graden. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.